Een veteraan kan Culey inzetten op de manier zoals hij dat zelf wil. Ja, onze insteek is heel nadrukkelijk dat de veteraan Culey aangeboden krijgt. En dat mag hij gebruiken zoals het hem het beste uitkomt. Culey is het platform waarmee we eigenlijk het hart van wat van de cliënt is, namelijk zijn gegevens, aan hem of haar gaan geven. Die gegevens lijken nu van ons, maar die zijn niet van ons. Die zijn van de cliënt. En wat Culey doet, is mogelijk maken dat die cliënt op een goede manier toegang tot die gegevens krijgt. En dan gaat hij beslissen, of zij beslissen, wat hij ermee wil. En dat is de reden dat wij voor Culey kiezen. Werken met Culey is denk ik ook wel een soort paradigmaverschuiving wat dat betreft. Dat je zegt, nou, dat je echt het ergens anders neerlegt en erop vertrouwt dat het goed gaat. En bijna altijd gaat het gewoon goed. Vaak zijn hulpverleners bang dat cliënten dit niet kunnen. Maar de ervaring leert, als een cliënt op Facebook kan, dan kunnen ze Culey ook. De gebruiker bepaalt, die krijgt dus die toegang. Die bepaalt ook welke andere tegels hij gaat gebruiken. En die bepaalt ook wie hem nog meer mag gebruiken. Dus je geeft het echt uit handen en dat past bij onze visie. Dat we echt de keuze en de regie bij de cliënt leggen. Voor mijzelf als therapeut vind ik het een enorme verrijking. Ik kan op die manier veel sneller met ouders in contact komen en ook op meerdere momenten even met ze meekijken, even een paar tips geven en ze zo weer op weg helpen. En ouders op die manier ook de tools in handen geven om het zelf te doen. En je merkt dat dat voor ouders gewoon heel prettig is. En ze daardoor ook het vertrouwen hebben dat ze daar thuis een heel stuk verder mee komen. En hun kind zelf vooruit kunnen helpen. En dat is ontzettend mooi om te zien. Wij werken natuurlijk in 3 ziekenhuizen en daardoor is de communicatie onderling ook al heel lastig. En vandaar dat we dachten, we zoeken een nieuw systeem waardoor de communicatie tussen ons als medici, maar ook naar de patiënt, maar ook naar de eerste lijn, dat we dat kunnen verbeteren. En hoeveel makkelijker is dat als alle informatie bij de patiënt zelf zit. Waar het om gaat is dat er één constante is in een ziekteproces. En die ene constante is niet een fysiotherapeut of een dokter. Die ene constante is de patiënt. Het mooie van Culey is dat het heel prettig is voor de patiënt omdat alles centraal zit. We kunnen via Culey ook videobellen en even snel contact hebben. Het gaat erom dat hij zijn eigen vragen neer kan leggen en daarover kan communiceren. Hij kan zijn eigen dossiers bijhouden en bepalen met wie hij welke dossiers deelt. En ik autoriseer die dokter waar ik naartoe wil, dat hij ook in al mijn gegevens kan kijken. En dan zit je niet met een ziekenhuissysteem hier of daar, dus al je informatie zit bij elkaar. Het wordt veel transparanter en opener. Nou, wat er eigenlijk gebeurt is dat de kennis van de patiënt verbeterd wordt. Nou, wat hij dan kan verwachten is dat hij laagdrempeliger contact kan hebben met zijn behandelaren. De communicatie is makkelijker, je komt sneller tot afspraken, je hebt kortere lijntjes, ouders zijn meer betrokken, jongeren hebben meer invloed. Wanneer we kijken naar mensen die een gevoel kunnen krijgen van ik heb regie, ik kan verantwoordelijkheid nemen, die ervaren een hogere kwaliteit van leven. En dat is dan uiteindelijk toch waar het ook in de zorg over moet gaan. Wat ons betreft gaan we samen met Culey proberen dit concept gewoon juist breed te maken en bekend te maken overal. Want het gaat natuurlijk pas goed werken als iedereen het gebruikt. Ik verwacht er veel van, omdat ik merk dat de goede partijen zich nu hebben verzameld in Nederland. En ook met steun van het ministerie om echt als Nederland een stap hierin te zetten. En het zijn geen kleine experimentjes meer van een klein aanbiedertje. Dus ik geloof erin dat wij dit samen met de partijen die zich nu verzamelen voor elkaar krijgen.